heel een Cormier. 9,56. Ja. Deze jongens die hebben ook wel eens op een vario rijden. Dat nou zijn doel goed vaart. Maar als ze echt wat plezier maken, dan pakken ze de Cormier erbij. 60 meter. Op naar de 90. Oh, hecht. Er komt nog geen onderhoud naar boven, maar er komt baag naar boven. 90 meter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vol poel. Buzemaan. Ze zijn nooit meer naar te koop.